Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De wedstrijd in Jong PSV van Oranjeman je ging net terug vanwege coronabesmettingen in Eindhoven. Maar het leek het voor Jong Ajax een heel stuk beter te wezen. Henk de Jong die stiert voor keuzes, want er komen een aantal spelers waarom uit de ziekenboeg. Calon, Orad Mangoen, ze staan weer op het veld. Mitchell Paulussen is er net bij, die is kost. Maar ja, die keuzes, waar moet Henk de Jong dus kan kiezen? Ik zoek even de positie van Erik Schouten als mijn aanvoerder. Die is uitvallen, een week of drie en toen later weer uitvallen. Dus, en die tussen week weer mij traint. Ik ken net de hele wedstrijd spelen, dat mag goed aan denken. Hoe lang ken er en maakt dat waan. En om mij dat misschien uitstellen. Nou, zo ben je het ding. Dat is wel mijn aanvoerder, daar ken ik wel door mij, maar daar mag je wel hoe zien. Nou, dat ben denk ik dat praktisch door. Breitje weer is nou jeder fit. Gino Antonia die is het juist voor het eerst van mij traint. Nou, die kan ik wel een stuk spelen. Nou, zo kan je dat mooi invullen. Alleen dat kan net op de volle posities. Ik kan maar op één positie, twee posities een keer. Dan moet eigenlijk zo vol ook topfitte jongens met te spelen. Nou, dat is je ook niet. Een speler die ik waarom komt uit de ziekenboeg is Michael Breij. NAC Breda wie de laatste wedstrijd dat hij mij die, maar doe rekken hij blessure. Een knie is een keer onder de knibbel. Dat wie het probleem dat de onvaller last van hier. Hij is er weer bij, dus zien Jong Ajax al had er nog altijd wel wat last. Het gaat nu de goede kant op. En met behandelen en uitfietsen gaat het een stuk beter. Er zit nog wel wat irritatie, maar ik kan me ook geen wedstrijd herinneren dat ik geen last heb gehad. Dus het hoort er een beetje bij. Het is niet zo dat er iets stuk kan, omdat het een kneuzing is geweest. Ik heb genoeg rust gepakt, met de fysio's overlegd wat is het beste om in te stromen. En het ziet er gewoon goed uit. En morgen zal ik waarschijnlijk ook geen 90 minuten volhouden of volmaken. Ik denk dat de trainer daar ook wel voorzichtig mee is. Maar het is weer een mooie opbouw en ik ben blij dat ik kan spelen. Want meestal heb je oefenwedstrijden, maar ja, zijn er ook niet. Dus ik ben wel blij hoe het nu loopt. En hij stiert in de basis, Michael Breij, aan de rechterkant van de onval. Verder zorgen we dat Henk de Jong de vakka jouwt aan Joris Kramer, Boppe, onvierder Erik Schouten. Die is dus nog net fit genoeg om te starten. En op het middenveld is Robin Moulin de vervanger van de skorste Mitchell Paulussen. Jong Ajax komt met een sterke ploeg naar Ljouwert. Verschillende spelers die de Oranje Viking voor het eerste speelje door mij, zoals deze Brian Brobby. Hij leidt de bal clear van Kenneth Taylor. Die kijkt alle rondom uit te helien en scoort al na 8 minuten de 1-0 van Jong Ajax. Dat wordt net goed verdienen. Taylor krijgt alle ronden om trot erin en de bal in de vierde hoek te zetten. Toke Smit laat hier instappen tot het net. En daardoor komt Jong Ajax dus al betiert op voorsprong in het Cambuurstadion. Kenneth Taylor, hij maakt de openingsgoal voor Ajax. En dan met Cambuur mijn antwoord komen. Nou, de Ljouwers zet in ieder geval heeg druk. Hier komt Mees Hoedemakers zonder bal. Misschien Scott, die het krijgt jonken. Het doel van keeper Kjell Scherpen van Jong Ajax. Cambuur jocht het hem op. Nee, die betierde het treffen. Maar Robin Moulin leidt hem aan voor Hoedemakers. Die helpt uit. En wat een fantastisch doelpunt van de middenvelder van Cambuur. Die ranselt die bal zo de bopperhoek in. En de keeper van Jong Ajax, Kjell Scherpen, die kan een treffer net van komen. Hij zit er nog verloren met zijn vingertop monsieur in deze verhelling. Maar het maakt het de goal net minder mooi. Jong Ajax, een voetballende ploeg. Dat keert dan wel eens mis. Zoals hier, als de bal bij de rechtsback komt, die neemt hem wel on, maar rekt het hem dan kwijt. Jamie Jacobs pikt op en jouwt de bal aan Michael Breij. Hij zet Cambuur na 22 minuten op een 2-1 voorsprong. Het is leuk en aardig dat opbouwen bij Jong Ajax, maar dan moet je het wel goed doen. Dan moet je net te veel risico nemen en dat is wat ze hier doggen. Zorgen we ook in de verhelling. Goed het oerzorg bewaren door Jamie Jacobs. Dan zitten we correct voor het skoft. Dit is een vrije trap van Max de Waal. Die via de boppenkant van de latte oer de goal giet van Cambuur. Het is een leuke wedstrijd. Een wedstrijd ik mijn heeg tempo en een soort kansen. Nou is Ajax er weer uit door de linkerkant. Komt de voorzet bij Victor Jensen. Die beziekt het mijn hele omhaal.
En die bal die kan maar krek pakt worden door Sonny Stevens. Een fraaie poging van de Ajaxiet. Maar het bleef bij 2-1 in het skoft. In de tweede helft gaat Cambuur dan op jacht naar een grotere voorsprong. De Leeuwarden vallen on in het begin van die tweede helft. Hier komt de bal voor de goal. Die komt voor de voeten van Giovanni Korte uiteindelijk. Die beziekt het uit de heljen. En dat is een heel aardig schot. Dat pakt er een door Kjell Scherpen. De grote lange keeper van Jong Ajax. Dan de hoekskop. Die komt net echt lekker voort. Cambuur kan toch kan de bal op Nij inbrengen. En daar zit er nog een van die verdedigers, Joris Kramer, die de bal hier voor de voeten krijgt uiteindelijk. En met een hakje beziekt het om een doelpunt te maken. Maar het is op een Nij Scherpen die het in het paard zit en voorkomt dat Cambuur op 3-1 komt. Robin Mauleux dan, shit onder de rechterkant. Dat er Michael Breij zit, die keer voorjaar. Nee, die kiest voor het schot. En dat gaat via de peel uit de goal. Het zit Cambuur en in dit geval Michael Breij. Dan heb ik absoluut net mij. Het hier lang 3-1 steermatten vanzelfs. En je weet, als je de doelpunten zelfs net maatje, dan doet de tegenstander dat. Dit is Rens, hel het uit. Via de voet van Kelvin McIntosh vleent de bal in de goal. Is het 2-2 en komt Jong Ajax dus dochs op Liekerse hichten. Jong Ajax dat er dan vrij makkelijk doorheen gaat. En dan is het wel zoer hoe die bal uiteindelijk in de goal karamboleert. Maar dank dus aan de voeten van McIntosh. We zitten dan in de absolute eindfase en Cambuur wordt even eruit drukt door Jong Ajax. Dit is Brian Brobby, de spits, met de kans op de 3-2. Maar die gaat er net in. Gelukkig voor Cambuur bleef het bij 2-2. Jeffy Brobby, die spits, toch wel dichtbij. Maar er bleef een hoekskop staan. En die komt op de holle van Enrique Jansana. En die kopt dan de 3-2 binnen. Jong Ajax, dat wint in Leeuwarden. Is het terjochte? Nou nee, als je sjuggen naar al die kansen die het Cambuur kregen het. Maar het is wel zo. Hij wint het duelje van Joris Kramer, die Jansana. En hij zwaart ervoor dat de punten meegaan in de bus naar Amsterdam. En als Cambuur de kansen net aanmaakt, verliest het dus met 3-2 van Jong Ajax. Waarom verliezen jullie deze wedstrijd? Omdat we in de tweede helft verzuimen om de 3-1 te maken. En omdat we niet constant genoeg waren met ons spel vandaag. Wat bedoel je met niet constant genoeg met jullie spel? Dat Ajax 3 momenten heeft gehad in de wedstrijd dat ze gewoon beter waren. En dat is het begin en dat is na een uur. En ik geloof in de eerste helft nog een minuutje of 8. En als we dat niet hebben, dan win je waarschijnlijk. Nou, we hadden het volledig aan onszelf te wijten natuurlijk. Ik vond het net goed starten, maar daarna die het uitstekend. En we hadden gewoon 20 minuten echt heel goed voetballen. En maar het 4, 5, 6 ingewerkt. Een Ajax wat natuurlijk op topsterk is. Hè. Dit is net een Ajax wat nou de laatste tijden steeds speelt. Dit is een top Ajax. Ja, dan hier we dat beslissen. En dan kerst zo'n goede ploeg wat achteruit drong worden. Hè, want dat wie in het laatste. Zij stonden achter. En dan roeken ze wat. Ja, wordt dan volgende week tegen Almere City al een eerste soort van do-or-die potje. Want die ploeg die staat natuurlijk nu bovenaan. Heeft een kleine voorsprong op jullie. En die komen hier thuis. Dus die moet je dan wat dat betreft wel pakken om die koppositie in zicht te houden. Of ga ik nou al veel te snel? Ja, het is een lange race. Het is geen sprint. Dus het komt wel goed. We vinden Cambuur waarom op het tweede plak met 22 punten uit 10 wedstrijden. Dat is liekevolle als nummer 3 de Graafschap. Bob Oorn staat Almere City met een aardige voorsprong, maar ook een wedstrijd meer op Cambuur. En dat is dus na je weekend de tegenstander. Onderaan is FC Dordrecht nog altijd de Ierseme Hikkensluiten. Volgende weekend ben we er weer met een nieuw Cambuurjournaal. Dan spelen de Leeuwarders op Snijntje in Almere City. En dan is de sneur dus in het Cambuurjournaal een vierwijdige vabbescoring te zien. Graag ondan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.